En als we het dan toch over mantelzorgers hebben, we hebben er eentje zitten hier, Françoise. Ja. Jouw partner, Man. Ja. kreeg eigenlijk op hele jonge leeftijd al de diagnose. Hoe oud was hij? 53. Hoe ging dat? Ja, we hadden op een gegeven moment door dat er iets niet klopte met hem. Met de gesprekken en zo viel hij plotseling gewoon weg. Terwijl hij vaak wel de grootste mond had. En leesbrilletjes die je kwijtraakt. Dus we wisten dat er iets aan de hand was. En die vond je dan terug op hele rare plekken ook? Nee, dat nog niet. Nee. Toen nog niet, nee. En in september... En wij gaan dus nooit naar doktoren. Maar in september wisten we ook wel van... ja, je moet toch eens een keertje naar een dokter. En die heeft hem gelijk verwezen naar de neuroloog. Of naar het ziekenhuis. En 24 november 2012. Diagnose Alzheimer. Hoe ga je dan daar de deur uit met z'n tweeën? Nou, na het gesprek met de psychologen... dachten we echt dat hij morgen dood zou gaan. Zo slecht was die uitslag. Maar de volgende dag hadden we het gesprek met de neuroloog. En die zei van eigenlijk, ja, zijn hersens zien er nog op zich goed uit. In zijn hersenvocht zie je dat die hersencellen afbreken. En toen gingen we eigenlijk lachend naar buiten. Hadden zoiets van, ja, je wordt net zo onhandig als je vader en je hebt nog heel lang te leven. Zijn we zelfs nog eventjes gaan lunchen ergens en we waren gewoon vrolijk. Dus de eerste keer waren we echt heel erg, ja, we zaten te huilen de hele nacht zitten praten. Maar de tweede dag hadden we zoiets van, dat gaat nog wel heel lang duren. Maar ja, dat was 24 november 2012, ja. En hoe lang heeft het geduurd? 3,5 jaar. 3,5 jaar, echt heel, heel kort. En heel snel is het gegaan. We hebben hem gewoon helemaal zien aftakelen. Charlotte Dobbelstein, jij hebt samen met jouw collega Edith heb jij een klein zorgbedrijfje. Klopt. Daar maken veel mensen aanspraken op. Althans, als je kijkt naar het ziektebeeld. Herken jij dit, dat er heel veel verschillende gradaties ook in zitten in dementie? Ja, ik denk, kijk, ieder mens is al uniek, maar ook je dementie is uniek. Ook de vorm daarin. En we zien mensen met woordvindproblemen. Mensen die in desoriëntatie in tijd of in de plek waar ze zijn. Mensen die wel nog dingen kunnen, maar niet meer zelf tot organisatie daarvan van komen. Dus je ziet echt verschillende beelden. Eigenlijk heb jij een enorme hekel aan dat woord, hè? Ja. Dementie. Waarom eigenlijk? Nou, niet echt het woord dementie, maar wel als je de bulk dementerende noemt. Ik vind het echt een stempel geven op deze mensen die er gewoon nog steeds toe doen. Het is een mens en blijft u vooral zien. Vergeet zijn dementie. Maar hoe zouden we dat dan moeten noemen? Ja, ik weet niet of je daar een ander woord dan weer moet voor bedenken. Maar blijf vooral die mens zien. Maar je kan het wel duidelijk maken met het woord dementie. Maar het blijft wel een mens of een man erachter. Ja. Hè? Ja. Je maakt het wel duidelijk. Maar vaak als je weet dat iemand dementie, of de omgeving dat iemand die dementie heeft, dan gaan we vaak al niet meer met hem praten. Dan ga ik met jou, stel jij dement, dan ga ik met jou praten. En ga dingen overnemen. Ik ga je vleugel lam maken. Laten we dat vooral gewoon niet doen. Dus wel handig als je weet dat iemand in een fase van dementie verkeert. Om erbij aan te sluiten. We begeleiden erop af te stemmen. Iets minder etiketteren dus. Ja. Hoe was de rolverdeling bij jullie thuis? Ja, ik was dus de man thuis. En mijn man was de vrouw thuis. Althans, hij deed het huishouden. Hij deed het huishouden en hij verzorgde mij en de kinderen. Ik heb gewoon nooit wat thuis gedaan. En ik heb zelfs ooit wel eens een keer een interview gehad. En daar hebben ze een titel van gemaakt. Ik was de vrouw die altijd op zondag het vlees snee. Oh, was jij dat? En dat was ik dus. En ja, hij was gewoon onze lieve, zorgzame man. En toen hij ziek werd, ja, toen is dat dus wel heel erg verminderd. Op een gegeven moment heb jij een hele rigoureuze beslissing genomen. Ja. Wat was dat voor beslissing? In 2014 heb ik gewoon... Ik werkte thuis, want ik ben zelfstandig ondernemer geworden. Ik zag hem thuis lopen en hij wist gewoon niet wat hij moest doen. En hij deed vroeger dus in opties handelen. Maar dat lukte dus ook niet meer, want hij kon die muis ook niet meer handelen op de computer. En in januari 2015 heeft de neuroloog gezegd, jij moet opgenomen worden.
En toen kon hij me dus echt nog zeggen... nee, Françoise, dat wil ik niet. En toen heb ik gezegd van oké, ik ga ervoor zorgen... dat jij zo lang mogelijk thuis kan blijven wonen. Maar ik ga mijn werk weer oppakken. Ik kan dit op deze manier niet. Ik ga mijn werk weer oppakken. En ik heb zelfs tegen hem gezegd van... jij bent mijn man niet meer. En hij heeft dat begrepen. Hij heeft dat echt begrepen. En hij heeft ook heel duidelijk toen begrepen van... dat ik wel voor hem ga zorgen, maar niet zelf. En dat hij dus... dat ik met mijn leven verder ga. Hij heeft dat begrepen. Ja. Heeft iedereen dat begrepen in jullie omgeving? Nee, maar dat is logisch. Er zijn zat vrouwen die altijd voor een man blijven zorgen. En ik heb het wel eens gevraagd aan andere mantelzorgers... van, met wie ik dan vergaderingen had of meetings had om elkaar te steunen. En ik vraag wel eens van, hoe doe jij dat? Nou, en heel vaak vrouwen, we zijn of huisvrouwen of komen in de ziektewet... maar die doen het allemaal. Maar die hebben ook altijd, de meeste vrouwen hebben die zorgtaak toch altijd wel in zich. En het heeft nooit bij mij erin gezeten. En ik heb het dus niet gedaan. En dat heeft wel een heleboel mensen hebben tegen mij gezegd... van als het mijn man zou overkomen, zou ik voor hem altijd blijven zorgen. Mensen zouden kunnen zeggen, misschien hebben ze dat ook wel gedaan... want je denkt alleen maar aan jezelf. Of je denkt vooral aan jezelf nu. Jullie hebben samen 2 dochters. Ja, 2 gouden dochters. Studerende dochters, Ja. als ik me niet vergis. Ja. Hoe is het contact met, jou als moeder, met jouw kinderen? Dat is wel heel leuk, want toen zij geboren werden... heb ik dus ook nooit voor de kinderen... Ja, ik heb wel voor ze gezorgd, maar we Er hadden was dus... een nanny, hè? We hadden een nanny. Ja, een nanny. En wij zeggen ook altijd, het was papa, mama en Kobe. Zo heette zij dan. Kobe? Kobe, zo heette de nanny. En het was ook gewoon een mooi trio hadden we. En de kinderen zijn nog de dag van vandaag nog steeds gek op haar. Maar de band die ik met mijn kinderen heb, is zo goud. En vorig jaar heb ik dus zelfs deze ketting gekregen van ze. En ik ben niet vaak stil, maar toen ben ik inderdaad een minuut stil geweest. En het is er zijn 3 ringen. En die symboliseren dus de band die ik met mijn 3 kinderen heb. En zij hebben dezelfde ketting. Heel apart. Ja, en na het overlijden van mijn man is mijn ring er dus ook bijgekomen. Charlotte, maak jij dat wel eens mee? Dit soort rigoureuze, ongebruikelijke keuzes van partners? Nee, ik heb het nog niet meegemaakt. Maar dat heeft er misschien mee te maken dat het toch... de gasten die bij ons in de dagbesteding komen... dat er vrijwel toch oudere mensen zijn. Of mensen die wij in begeleiding hebben ook ouder. Jij bent nog jong. 2 opgroeiende meiden. Ik zou me kunnen voorstellen dat je je leven opwakt. Dan is het wel belangrijk dat je ook daar de kans toe hebt. En dat je dus ook begeleiding hebt. Ja. Dus mensen die niet alleen maar technisch voor je man zorgen, dus lichamelijk, maar ook meer voor je welzijn. En kijken hoe je samen die dag dan door kunt brengen. Dus dat jij ook als het ware ontzorgd naar je werk kunt gaan. Jij integreert met jouw zorgbedrijfje mensen met een ziektebeeld al veel meer in onze maatschappij. Hè? Want er is dagbesteding, geloof ik, bij de basisschool. Ja. De voetbalkantine stelt de kantine ter beschikking. Ja. Dat is belangrijk voor die acceptatie ook. Ja, in ieder geval de kinderen in de basisschool krijgen nu al in een jonge leeftijd mee dat je mag gewoon mee blijven doen. En ze zien daarin ook mensen door de school lopen. Onlangs er stond een opa die stond bij ons door het raam heen te kijken. Dat is voor hun helemaal normaal. Maar voor ouders is dat soms wel lastig, want dan zit er op een gegeven moment een meneer in de zon een pilsje te drinken. Er zit een meneer van in harmonie aan het bier. Dat kan toch Als je niet? bij ons eet en je wilt graag een pilsje, ja, dan mag dat. Dames, ontzettend bedankt voor jullie aanwezigheid. En ik ben eigenlijk wel heel trots op jullie, want jullie zijn dappere vrouwen. Jij voor de keus die je gemaakt hebt om zelf een bedrijfje te beginnen. En jij ook om toch ook voor jezelf te kiezen, zodat je er niet aan onderdoor zou gaan als mantelzorger. Dank je wel. Graag gedaan.